Mag ik mij aan u voorstellen, Wim Schepers, muzikaal en artistiek leider van een heel levendig koorgezelschap van mannen, de Koninklijke Zangvereniging Venlona, kort en bondig Venlona. Dit keer geen lange lijst van muzikale wapenfeiten, die is er natuurlijk wel, nationaal en internationaal, maar een gesprek van man tot man. Wellicht van zanger tot nieuw potentieel zanger. Ik spreek natuurlijk niet alleen vanuit mijn persoon, maar ook in naam van heel Venlona. Een zangclub die bestaat uit jonge, energieke, enthousiaste zangers vol ambitie en gerespecteerde, zeer ervaren veteranen. De zaal achter mij is nu nog leeg. Zo dadelijk tegen 8 uur stroomt deze zaal vol met leergierige, gedreven zangers, hongerig en benieuwd naar wat de avond te bieden heeft. Op zoek naar muzikale ervaringen en ontdekkingen. Dit bonte en gemêleerde gezelschap vond voor mij nog steeds een ultieme uitdaging te smeden tot een mooi muzikaal ensemble. Boeiend, fascinerend, gedurfd, uitdagend. Op zoek naar nieuw muzikaal elan in performance. Ik, nee, wij dagen u uit met ons samen te delen, te ervaren hoe mooi het kan zijn je stem te onderzoeken, te ontdekken en te trainen. Eerst in kleine groepen, later in de muzikale schoot van heel Venlona. Durft u dat aan? Wij bieden u de gelegenheid in de vorm van een aantal workshops, waarbij we u eerst kennis laten maken met de diverse muzikale stijlen. Heel ontspannen en openhartig. Met jong, veelbelovend talent in blues en jazz, in ballads en folk en in het meer klassiekere genre. Ik nodig u van harte uit. Wij nodigen u van harte uit.